Zullen we maar gaan naar het park? Ja? Ja? Oké. It's now or never. Come hold me tight. De hardlopers deze kant? Kiss me, my darling. Er is een groepje dat draaft naar hierheen. Nou, hoe lang is dat? Een kilometer of zo, 1200 meter. En door die den aan mij door, die rennen hierheen. Ja, dan komt de groep aan. Wij nemen dus de terugzetters. Dit is dus opricht onder leiding van Peter Klos in 1994 of 96, dat weten we net goed. Maar op aandrang van de gemeente Kastelaan. Die wordt ouder maar wat in beweging hebben. Over en weer is het goed. Je gaat ervoor. De ploeg en de leidster. En dan is het altijd klaar. En dat is na reflectiet maar de oren ik ze wist. En nu maar Juliette is het bijzonder. Ja. Uniek. Ja. Ja, de klik is er zo goed. Wat is er mooi aan Juliette? De eerste is een heel mooi famke zelf. Dat mag ik dan nog wel zeggen, hè, als Sander Gierige. Maar ja, ze brengt het echt heel leuk. Heel enthousiast is ze en ze brengt het op een geweldige manier horen dus. En wat is het bijzondere van de groep? De eenheid. De eenvoud. En we zijn uiteindelijk al hier uniek. We zitten met mutsen op, we zitten met sjalen om. Zo komen we. Zo binnen we. En ze gaan een week makkelijk rond. En dat is het, ik. Dat is het hele speciale. En dan wordt ook wat dacht ik, hè? Als er een ziek of ongemak ziek is of ongemak heeft, dan wordt er ik aandacht aan besteed. Zo, dit binnen bij de Oosten. Die moet even op de voorgrond. Ja, dit is een de oudste, ja. Ja? Hij is een maand ouder dan mij, ja. Ja, ik ben ook. En hoe oud is oud? We zijn 83 worden we. Zo. Bijna 83. 82 ben ik nog. Ja, we zijn 82. Ja. Ja, we worden 83 Zo is dit het. jaar. En hoe lang ben je al bij de terugzetters? Ik ben er wel haast 20 jaar bij. Van het begin af. Ja, jij ook. Ja, van het begin af. Ja. En uiteindelijk is het voor geest en lichaam is het een goede zaak dat we dit doen. En leuke muziek. Heel leuke muziek. Varenheid viaduct. Omzetten van naar. Die is rood. Hij moet oplengen worden, want op een gegeven moment moet het ding verankerd worden aan de constructiebeton, onderwaterbeton. Daar ben je nou mee bezig, met oplengen. Ja, op dit werk is inderdaad mijn zoon ik aan het werk. Die werkt bij een onderaannemer. Die zit op een telescoopkraan. Zat je 2 rijman achter me staan die al je wat weten willen, dan denk ik wel even, ja, ik ga wel eens eventjes een dag in de kraan zitten. Wel. Dat denk ik wel eens, ja. Nou, goeie. Heeft er wat in de macht? Hoeveel heeft erop zitten, Jood? Stik op 8. Heeft hij een hard wel vaker, dan zijn we nu de vlier? Ja, dat komt vaker voor, ja. Ja, we hebben meer projecten met je beiden in. Ja. Nou, het er niet zo even opbiecht dat de Sanoa dan wel eens even maar die radio wil komen werken. Ja, dat loopt best.
zit lekker warm, mooi hakje, mooi doorzicht op het werk. Ja, dat kan je me wel voorstellen. En hij nog zelfs ik al eens even in die kraan zitten. Nee, deze is mijn feest te groot. Nee, deze dat door ik niet aan. Dan denk je wat je naast hier, dat door ik nog wel aan, maar deze kom ik niet aan. Zullen we het voor het gevoel haast nog eens even een muziekje? Even in de cabine? Ja, dat is best. Had je hem dan maar een veilig staan had. En dan het krantje er wel bij, hè? En waarvan je hem twaan het nou de mooiste baan? Ja, ik krijg al zo net ik dat hij natuurlijk, maar ja. Ja, dat is mijn werk natuurlijk. Ja. Verschil met de blauwe. Ja, misschien wat de blauwe. Het is maar goed dat net iedereen hetzelfde zin heeft, hè? Zo is het werk van die Hoidwaan kennen? Nee, absoluut niet. Nee, ik zou net heel lang in een kantoor zitten kennen. Nee. Ik ben wat buiten omwijs. Ik moet wat aan mijn heen zijn kennen. Dan wordt het wat hennen. En hoe viel het nou? Het is hier wel lekker warm en hij heeft hier inderdaad mooi uitzicht. Klopt. Hij heeft gelijk. Ja, dat is gewoon zo'n mix. Ja, je ziet wat voor projecten die alle gedaan. Ja, het is ook mooi omdat je het mooi werk kennen. Dat je hetzelfde project, nou, dat je allebei een steentje in bijdragen. Zo.